Ik heb langer net de tijd om in het kistje te kroepen, maar ja, ik moet even langer maken een hele dikke agenda. Je moet altijd wel graag een museum hebben. Ja. Dat het altijd al de wens geweest. Nou ja, toen zijn de zoon eens een keer, want die had een bouwbedrijf en die hier houtplaat noemen. Hij zei, die krijgt voor kraaien en dan moeten we hier in de skurre een aparte ruimte. Ook hier een achteringang. Dus toen hebben we dit voor hier maken. Ja, want op de sleepkamers boppen dan. Ja, doe je dat het weer wat te voeren. krap en dan moest ik altijd door de huis in en dit en dat. En nu heeft het een beetje mooi gescheiden. Dus hier is een heel soort spul van mij dus komen geweest. We zijn hier 3 in Verlien geweest, maar hij is nog wat nieuwe dingen binnenkregen in die tijd. Ja, het gaat altijd terug, hè? Ja, Ja, dat stopt het nooit. Nou ja, achter die groene bus daar op die vitrine bij de NTM, die er nog wat bij kwam. En ik heb een maat, die is buschauffeur bij Cubus, die heeft wat spul van Cubus mij gebracht. Dus ik ben helemaal bij de tijd, nou, Ja, up to date. dat is mooi. Maar ja, dat is eigenlijk net de reden voor we bij die binnen, hè? Nee, Nee. dat kerst wel zitten, ja. Want wat is er aan de hand? Nou ja, ik heb slokdarmkanker met uitzaaiingen. En in het ziekenhuis zitten je hebt vette pech. En ja, ik geef je nog een jaar. Zo. Ja, dat komt hut aan. Ja. Dat lijkt Ik hoop net dat het weer is, maar ja, dan begin je alles even, ja, dan zou het hieltje, dan moesten ze even praktiseren. Wat moet er met die spul gebeuren? Hieltje is die vrouw. Ja, mijn vrouw. Klopt. Hè? Ja. En wat moet er maar die spul gebeuren? Ja, een goede vraag. Het moet eigenlijk net nou in de container naar een ganzenwinkel. Nou, het moet eigenlijk een mooi plakje hebben. Liefst in Friesland. Toen duurt de morgen net vet. Ken ik nooit die tijd, maar ja, dan moet wel eens even een baltje, het begint rollen laten, hè? Ja. Nou ja, ik probeer alles uit de kast te halen om, want ik hou me daar net onder deel natuurlijk. Ik heb langer net een tijd om in het kistje te kroepen, maar ja, ik moet even langer maken een hele dikke agenda. Ja? Ja. Dus daar heb ik nog geen tijd voor, maar ja, als het as is, dan moet je er alles even op praktiseren. En ja, maar mensen in contact komen die zeggen, ja, wij hebben hier een heel mooi plakje voor. Nou, het moet wat bij me in de bloeien, de hele collectie, want je zit een verhaal in. En dat krijg ik het mooiste erom. Stel, als ik nou al de pijp uitga, nou, maar hier of zo, dan sneeuwtje, je leed het wel intact eerst. Maar misschien er ik wel in een soort god, ja, ik vind hier uit de buurt wel, ik vind het wel leuk, ik wil wel rondleidingen van. Dan kent je eerst misschien wat zien in je steenbloeien. Maar als het bij je een mooi plakje, dan kan dat nooit, als ik in een kistje kroep ben, dan kent hij heen. Hoe is die erin? Ja, wel gewoon nuchter, hè? Ik jou het nog net daar. Nee, ik ontken het allemaal. Zo moest het wat besjen. Maar het is moeilijk. Ik weet net wat er eigenlijk mooi moet. Denk ik. Nee. Ja, zo moest het wat besjen, denk ik. Dus als er iemand die het luistert, of shot die het nou een wonderpil in het laatje lezen heeft, dan bel je ze maar even, hè? Dan wil ik hem wel even opeten. Ja. Ik moet nog zo wat, hè. Want nou ja, krijg ik mijn laatste boek van, van Sloftoers is vorige week uitgekomen. Nou ja, dat loopt nog een jaar in de winkel en kan je bij mij wel helpen. Maar misschien had de kaas niet januari, maar heel goed veel. Als ik zeg, ja, god, we beginnen maar uit het zesde boek of zo. Dat weet ik niet. Ik vind het al dreig om wat de business is, maar wat kunnen we te zien van ja, sterkte of wat. Heel soort betterskip en tot het oor hier. Of niet? Dat is zo mooi, weet Ja, je, toch? ik ga er moet erin. Als ik er nou ben, dan kom je het oor hier weg, of niet? Ja, zeker. Oké, nou dan haal ik je hem daar aan.